Ja, het is een bijzondere dag hier. Koningsspelen is natuurlijk in Nederland heel erg groot. Overal gebeurt dat. Wat je ziet is dat wij in Harderwijk voor 2600 studenten dat wij de Koningsspelen doen. Maar al onze studenten van onze school die nemen daar deel aan en die zorgen dat de activiteiten draaien. Maar gaat het goed of niet? Het draait goed? Ja. Hebben we voldoende mensen? Ja? Harry van der Brink is teamleader op een Middelburgskwalle in Harderwijk. Niet bijzonder zo'n ze. Maar deze Harry van der Brink is echt de architect achter het succes van de volleybalvrouwen van Snits. En wat is nou die rol hier? Nou, vandaag is mijn rol niet heel groot. Omdat het meeste al wel loopt. De studenten die zijn aan zet die een examen moeten doen. En eigenlijk loop ik een beetje rond met de handen in de zakken om te kijken en te genieten dat het goed gaat. Van den Brink is vrouwenvorig volleybal international. En wie daarna jarenlang trainer van alleen nog maar mooie teams. Vanwege zijn drukke werkzaamheden op Squalle hier hij verleden seizoen in naam van het volleybal. Maar doe, kreeg hij totaal onverwacht een telefoontje vanuit Snits. Ik weet nog goed, ik zat in de auto en ik kreeg een belletje en ik dacht, Sneek en dames en eredivisie. En ik had bij alle ploegen die me belden, was ik meteen resoluut met mijn antwoord, nee, ik ga stoppen, punt. En ik merkte bij mezelf van, ik werd een beetje aan de ene kant verrast. En aan de andere kant dacht ik van, oké, daar moet ik eens even over nadenken. Dus ik heb ook eerlijk gezegd, daar moet ik even een weekendje over nadenken. Dat heb ik ook gedaan en toen na het weekend zijn we in gesprek gegaan. Die gesprekken hebben een week geduurd en toen was het klaar. De neet wie heeg bij Snits, dat is Van den Brink gelijk duidelijk. Maar er is één probleem. Nog neer jeder hier hij vrouwen traint. Dat was ook een van de vragen die meiden vroegen toen ik een gesprek met ze had. Van, heb je wel eens met dames gewerkt? Ik zeg, ik heb 3 dochters thuis, dus ik weet wel een beetje hoe het werkt. En dat helpt ook. Maar het is wel, het is anders werken, maar ik denk wel als je zelf gewoon jezelf bent en je bent, ik hoef geen act te doen of dat soort dingen. Ik ben Harry en ik leg het uit op mijn manier. En ik denk dat een van mijn grootste sterke punten zeg maar, is ik ben redelijk empathisch. Dus ik kan me goed inleven in de dames. Ik weet wel wat er speelt en als er wat speelt. En soms moet je het laten gaan en soms moet je even een gesprek en soms ingrijpen. En ik denk dat dat wel gewerkt heeft dit jaar. De variatie vind ik wel prettig. En we zitten hier bij een mooi groot gebouw. Je ziet een grote kraan op de achtergrond. Ze zijn aan het slopen. Dus dan zit je weer met een bouwoverleg, want er wordt een nieuwe hal gebouwd en dat soort dingen. Ja, en de variatie is geweldig. Want de ene keer dan heb je het over stopcontacten en airco. En de volgende keer dan ben je met een collega weer over zijn ziekteverzuim aan het praten. En s'avonds ben ik weer aan het volleyballen en dan moet ik het hebben over een tactisch plan. Dus dat is leuk. Ja. En mocht dat slagje, Nederlands kampioen bij Snits, wat komt er dan? Een standbeeld of wordt de Sneker Sporthal de Harry van der Brink Sporthal? Nou, dat mag ik hopen van niet. Nee, ik denk dat het, volgens mij is het mooi als er een mooi feestje komt. En ik kan me dan al genieten van het moment dat ik van die meiden met een gewoon lekker etentje afscheid kan nemen en terug kunnen kijken naar een fantastische reis die we hebben gemaakt. En als we daar een mooie kroon op kunnen zetten, dan hebben we het goed gedaan.